Stel je voor, je maakt een fout in het verkeer. Je wordt bijvoorbeeld geflitst of je botst of iets dergelijks. Even later krijg je een brief dat je voor de politierechtbank moet verschijnen. Is het dan een goed idee om jezelf te gaan verdedigen? Die vraag stel ik vandaag aan een expert en dat is Tom van Overbeke. Tom, is het een goed idee om jezelf daar te gaan verdedigen? Dat denk ik eerlijk gezegd niet, hoewel het voor alle duidelijkheid wel mag. Maar wat heel veel mensen niet weten, en dat is vooral jammer, dat is dat zij een rechtsbijstandsverzekering hebben die dus ook tussenkomt in de kosten van een advocaat. Zodanig dat zij zich op een professionele manier kunnen laten begeleiden in dat hele proces. En dat kan toch wel relevant zijn. Is dat ook het geval? Ben je ook verzekerd als je echt een grote fout maakt? Stel dat ik beslis om dronken te gaan rijden. Absoluut. En dat is een misvatting eigenlijk die we heel vaak zien terugkomen. Zelfs als je een fout hebt begaan, zelfs als je te snel hebt gereden, dronken hebt gereden, onder invloed van drugs of dergelijke dingen, dan komt de rechtsbijstandsverzekering tussen. Er is een uitzondering als je bijvoorbeeld gereden hebt zonder rijbewijs. Ja goed, dan gaat uw verzekering natuurlijk niet tussenkomen. Maar zelfs als je een fout bent, komt de verzekering in heel veel gevallen tussen. Maakt het dan een groot verschil als je daar met advocaat verschijnt? Wel, dat denk ik eerlijk gezegd wel. Als ik ziek ben, dan ga ik naar een dokter. Als iemand een juridisch probleem heeft, dan denk ik dat het ook wel aangewezen kan zijn om de juiste juridische hulp in te schakelen. Het kan natuurlijk heel relevant zijn om de nodige documenten en dergelijke dingen meer te verzamelen, om naar de politierechtbank te gaan en op een heel duidelijke manier een bepaalde vraag te kunnen gaan stellen. Ik geef een heel concreet voorbeeld. Een professionele vrachtwagenchauffeur die heeft tijdens het weekend iets aan de hand, heeft dronken gereden, wordt tegengehouden. Ja, die gaat in een latere fase voor de politierechtbank moeten verschijnen. Wel, als we natuurlijk met de juiste stukken naar de politierechtbank kunnen gaan, als we kunnen aantonen dat die man een professioneel vrachtwagenchauffeur is, dan kunnen we bijvoorbeeld vragen om het rijverbod te beperken tot een bepaalde categorie B, de auto, waarmee dat eigenlijk ook de inbreuk begaan is. En dan kan die man op die manier eigenlijk blijven werken. Dus dat is allemaal heel relevant om met de juiste informatie naar de politierechtbank te trekken. En ik denk dat daar een advocaat wel een meerwaarde kan zijn. Dat denk ik ook, maar hoe weet ik of ik zo'n rechtsbijstandsverzekering heb? Wel, in 90% van de gevallen, denk ik ongeveer, is er zo'n rechtsbijstandverzekering. Er zijn heel veel makelaars die ook geen verzekeringen meer verkopen of geen autoverzekeringen meer verkopen zonder dat daar rechtsbijstand bij zit. Dus dat moet je zeker altijd navragen. Het is ook trouwens zo dat als je dan beroep moet doen op een advocaat, dat je ook de vrije keuze hebt van een advocaat te raadplegen. Heel veel verzekeringsmakelaars zullen misschien een suggestie doen, maar iedereen behoudt het recht op vrije keuze van raadsman. Oké, dank u wel voor de uitleg, Tom. Wil je hier nu nog meer over lezen? Dat kan in de column van Tom in de HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je de uitleg van onze expert nog eens nalezen? Dan kan dat in de HBVL-app. Heb je een vraag voor een van onze experten? Dan kan je die achterlaten in de reacties hieronder.